belang van zo'n avond is, zoals je achter mij ziet, dat er heel wat volk aanwezig is. Het zijn vooral mensen die enthousiasme getoond hebben voor ons project, doordat zij meegedaan aan de crowdfunding om het herstel van Yorkshire Trench en Dugout mogelijk te maken. Ik denk dat het een signaal geeft dat investeren in erfgoed en oorlogserfgoed ook na de eeuwherdenking heel belangrijk blijft. Als je ziet dat deze site zoveel bezoekers naar deze stad, maar ook naar de regio brengt, denk ik dat we, ja, dat is iets dat we niet kunnen negeren en dat we moeten blijven en investeren in dat erfgoed. Wat dat zichtbaar is, zorgt ervoor dat het niet vergeten wordt. Ik herinner mij die city hier, die locatie, toen er nog niks was, hè, behalve ja, weiden en velden eigenlijk, hè, waar men niet eens van wist dat het een slagveld van de Eerste Oorlog was. Yorkshire Trench en Dugout is toch wel een belangrijke site, omdat je kunt eigenlijk zeggen dat het de meest authentieke is van alle mogelijke loopgraven die je kunt zien. Het wordt eigenlijk alleen maar, denk ik, geëvenaard door de dodengang in Diksmuide. Dankzij de foto's die ik toegenomen heb en ook de videobeelden eigenlijk, zijn dat beelden die op mijn netvlies nog altijd gebrand staan. Dat is eigenlijk contact geweest door de groep nadat 80 jaar daar waarschijnlijk niemand nog in geweest is. En waar al de zaken er nog in lagen en lepelen voor die een soldaat gebruikt. Dus dat maakt het zo speciaal, denk ik. Als jonge historica ben ik in 2000 gestart in het Flanders Fields Museum. En toen kreeg ik al de opvolging van de site toebedeeld. Ik mocht dat opvolgen. Ik kwam hier elke zaterdag met mijn kindjes. Ik ben ook meermaals getuige geweest van het blootleggen van lichamen. Dat laat wel natuurlijk een onuitwisbare indruk na. Er zijn een aantal elementen van de site die gerestaureerd geweest zijn. Dat heeft heel wat voeten in de aarde gehad om dat te kunnen realiseren. Financieel, mankracht enzovoort, projectmatig. Maar dan uiteindelijk is het gelukt om de nodige fondsen bij elkaar te krijgen en de nodige mensen te verzamelen rond de restauratie van de site. We managed to raise, you know, the money that we needed, but more would have been better and more still. So we keep going with it. Om deze site verder in stand te kunnen houden, hebben we gedacht, ja, de crowdfunding dat sloeg aan. Heel wat vrienden hebben dat ondersteund. En dus wordt er een nieuwe crowdfunding terug gestart, zodanig dat wij de volgende fasen, we zien wel hoe ver we geraken, om dat deeltje bij deeltje toch voor elkaar te krijgen dat dit voor de toekomst bewaard blijft.